20% kans dat er iemand stoes is. Kijk, en er is iemand stoes. 10.000 sloten op de deur. Goedemorgen. Bent u Carla? Ja, dat ben ik, ja. Hallo Carla, Hallo. Bas van der Zwaan, L1, programma Onderweg. Oké, ja, dat heb ik wel eens gezien. We zoeken de Pol. Ja, leuk hè. De, Fantastisch. ja, die stond in Venrooy in het winkelcentrum. En ik was een keer jarig en toen zei ik tegen mijn man, ik zeg nou... Zonder Pol wil ik ook. Ja, precies. Nou, dan zijn we naar Anne Jeuken. Ik weet niet of ze die kent, Anne Jeuken. Is dat een... Nee? Ja, dat is een schilderes. Die is een kunstenares Ja. en die schildert. Die woont ook net voor Venrooy en zij maakt die beelden. Oh, en die maakt alleen maar van dat soort... Nee, die schildert ook gewoon op doek. Maar ja. En wat staat er allemaal op? Ja, precies. Ja, ze zetten wat Kom even mee, ze er allemaal op hebben. Nou ja, eigenlijk moet ik dat voorstellen. Dat is die. Ja, ik ben gastouder, zoals ze dat tegenwoordig zeggen. En dat zien dan mijn kindjes. En aangezien ik dat al 26 jaar doe, werden die kindjes steeds groter. En als er een kleine wie komt, dan krijgt hij de naam. En de andere werd dan verschoven naar de naam. Dus dat is wel leuk. Ja, een poes hebben we gehad en een hond hebben we gehad. Die woog er hier op. Och, wat leuk. Vonden die eigen kinderen dat niet vervelend? Nee, natuurlijk niet. Nee? Nee, die zijn ermee opgegroeid. Die zien er mee op. En die doen er nu hun voordeel aan, hè. Want ze hebben zelf al kinderen, dus we zijn al opa en oma. Oh! En dat is dan, ja. Oh, dus dat zien al vrij oude beurtjes toch? Ja, dat Rick, klopt, Laura ja. en Guus. Ja. Want wie al zien Rick, Laura en Guus op dit moment? Ja, Rick is 34, Laura is 32 en Guus is 30. Dus ja. Godsamme! Ja, en ik heb al eerst keer gedacht van, er moest er eens een ander bordje ophangen. Maar... Wat zus er nog jong moet, Carla? Oh, dankjewel. Of best die heel Nee, jong begonnen met Huub? ik ben 61, dus... Oh, die had ik echt niet. Ja. Maar zien dat dan de kindjes die dich jong hadden? Dat denk ik. De blieft ze met, ik zeg, als ik op de vloer zit en ik word overeind, dan denk ik van, oké, ik ben geen 30 meer. Nou, dat verklaart toch wel een hoop, want we worden net heel langs gereden en toen reden we weer even terug. Ja. Want omdat hij wagen, ik had de Pol niet gezien. Waar had je hem gezien, jongens? Oh, Rudy. Dat is wel cameraman voor, hè? Ja. En toen reden we terug en toen zag ik eigenlijk dat erachter, ik weet niet of ze dat kan zien, Rudy, als ze door de raamfilms daarachter... Dat schilderwerk op raam. Ja, dat is van de herfst. Of van de herfst. Dus dat, mogen we dat zien? Ja, natuurlijk. Ja? Ik heb wel net boodschappen gedaan, dus de hele kamer ligt vol met grij. Oh god, dan weten de mensen ook dat ze af en toe boodschappen doen. Ja, dat moet hè. Oh, het begint al direct bij de poppenwagen bij de... Kom erin. Ja, hier doe ik oppassen op kinderen. Ja, dat is duidelijk te zien dat dit is niet meer van kinderen van 30 tot 34. Nee, zeker. Ja. Pien, Jans, Ja. dat zijn er twee? Ja. En Teun en Giel, ja, die hebben dat niet zelf geschreven. Ja, ik heb nog 10 oppaskinderen en dan 3 kleinkinderen waar ik oppas. Ik ben eigenlijk Godsamme. 4 dagen in de week heb ik de kinderen over de vloer. En op donderdag dan heb ik de kinderen die naar school gaan, dus dan hebben ze buitenschoolse opvang. En dan kan ik boodschappen doen, of eens een keer poetsen, of een keer naar de kapper. Of, ja, zo gaat het met... ja, zo gaat het. Nou ja, en boet hebben we van allerlei, de schommel en ik heb in het tuinhuisje van alles staan. Dat ze kunnen springen en klimmen. En, Dit is 10 gezin. ja, maar dat is al een aantal jaren geleden, dat snap ze. Ja, hey, kijk, Rudy, dit is, dus dat is Huub. Ja. Het Huub, nog altijd een... nog altijd een snor. dat Hij is voor mij wel gries geworden. Hè? Een gezonde snor. Ja, dat is onze jongste aanwinst, dat is onze kleindochter van onze jongste zoon. Ja. En wie had ze? Moon. Oh, dus heet ik Moon. Ja, daarboven zit het geboortekaart. En was dit de eerste keer dat ze Moon was, Heels? Ja, dat klopt. Het is dag voor mijn verjaardag geboren, dus hoe mooier kan het zijn, hè? Wat een leuk cadeautje. Ja, mooi hè? Ja. Nou ja, ieder kindje is een cadeautje natuurlijk. Tuurlijk. Alle kinderen zijn super. Ik neem dich nog even mee, want heb je iets met Afrika of zo? Afrika? Nee, ik heb niks. Ja, vroeger wel, maar nu niet meer zozeer. Wat, nee, is dat? Ja, dat is Samson, dat is een meisje die daar hebben we voor geadopteerd. Dat is financiële adoptie is dat van... En Samson,
Samson? Ja, ja, dat is een meisje. Een meisje, oké. Ja. Uit welk land? Tanzania. Tanzania. Ja. Heb ik elkaar wel eens ontmoet? Nee. Dat is ook niet de insteek, Nee, dat is niet de insteek daarvan. Nee. Ze weet ook niet dat ze... Nee, we sturen wel kaartjes en zo en een keer een foto, maar met een verhaaltje, maar dat is... Dus ze weet wel van ook bestaan af? Ja, natuurlijk, oké. dat wel. Maar het gaat allemaal via Amsterdam, daar zit dan, ja, hoe heet het nou? Ik kom even niet op een naam. De natuurlijk. organisatie? De organisatie, zo Maar dan stuurt ze dus eigenlijk een keertje naar de organisatie en die sturen dat door? Ja, maar ik weet begot niet waar ze ergens woont. Oké. Nee, en we kregen wel eens in de zoveel tijd, het zal eens in het half jaar zijn, kregen we een brief waarin staat dat ze het goed maakt en dan doet ze er een tekening bij. En als dat ze 16 zijn, dan stopt het. Dan krijgen we weer een nieuw kindje. Oké. Dan weren ze geacht om toch Ja, wel een nou, beetje op dan, eigen ja. bein te kunnen Ja, staan. precies, dan hield dat op. En Samson is nou wie oud? Ja, dat zou ik even niet weten. Ik denk een jaar of 11. 11. Ja, dat is al het zoveelste. Oké. Ja. En dan zoek ik heen nog. Ja, Rudy, ik laat de bal lopen, hè, jongen. Denk ook alles Frank. Dat is Huub en dat ben ik de Och, nou. Ja, dat is enige jaren geleden, zullen we maar zeggen. Was dat communie? Ja, rechts was communie, ja, natuurlijk. Ja. En links hebben we eigenlijk geen goede foto van Huub, als behalve die, waar er echt alleen op stond. Toen nog zonder snor? Ja, uiteraard. Als ze een jaar of 7, 8 is, dan grijpt dat nog niet, hè. Hessen het nog, het communiekleedje? Nee, dat heb ik niet meer. Want ja, bij veel mensen huren ze dan van dat ze het communiekleedje nog wel hebben. Ja, maar verder is het kerk dan gedaan. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik kom ook niet zoveel meer in de kerk. Alleen nog met de harmonie, want ik ben natuurlijk als goede Limburger best muzikant, hè. Ook al dik 40 jaar. Welk instrument? Verschillende. Ik ben begonnen met de klarinet en ik speel nu fagot. En bij de jeugdspel speel ik saxofoon. En ik heb vroeger als klutje, zou ik maar zeggen. Als klutje? Als klutje. Oh, echt Van Roy's oorspronkelijk, Ja, hè? dat denk klutje, ik wel. ja. Klutje. Ja, heb ik accordeon geleerd. Dus en blokfluiten. Dus ja, muzikaal moet ik wel zeggen dat ik het een en ander kan. Nou zien er even, komen er kindjes? Ja, tussen de middag. Om 10 voor 12 loop ik naar school en ga ik ze halen. Oké. Het feit dat ze oppasmoeder is geworden en dat ze dat al zo lang thuis, heeft dat ook iets te maken met dingen die ze van toezoet zelf heeft meegekregen? Ik denk dat zou ik niet direct durven te zeggen, maar ik heb vroeger bij, wie ik nog boeteshoes werkte, zal ik maar zeggen, ben ik begonnen als 17-jarige bij een kinderdagverblijf voor geestelijk gehandicapte kinderen in Venlo. En ik wilde toen mijn eigen kinderen geboren werden, wou ik eigenlijk niet, ja toen was het ook nog niet zo dat ze boeteshoes ging werken, dat was toen nog niet en toen ben ik, dat was net een opkomst eigenlijk, oppasmoeder noemden ze dat toen. En toen dacht ik van, dat is eigenlijk wel heel erg leuk. Dan kan ik mijn eigen kinderen gewoon toehouden en dan pas ik op andere kinderen. En zo is het eigenlijk gekomen. En, ja. Dus die blagen van die had je eigenlijk altijd wel speelkameraadjes? Om met te spelen, ja. Ja, en later was het van, mama, nee, het gepoept. Even schone luier aan. Of ze helpen met de fles geven, of met voeren en tafel. En ja, die zijn er zo met opgegroeid. Ja, dat is altijd wel heel erg bijzonder geweest. Hebben alle 3 die kinderen nou zelf ook kinderen? Ja, nou hebben ze alle 3 kinderen, ja. Ja, de oudste woont in Bennekom, bij Wageningen. Een jongetje van 2, Fits. En ik kreeg Fits? Fits, ja. Niet Frits, maar Fits. Fitzgeraldus, zeggen ze dan wel eens als een A. Is dat een beetje Engels? Ja, dat betekent zoon van. Echt hoor? Ja. Oh, wat leuk. Ja. Dus daar heb je echt over nagedacht? Ja, daar heeft er wel zeker over nagedacht. Ja. En die kreeg je nou de tweede in november. Begin november. Maar daar werd ze de naam nog niet van? Nee, die weet nog niet. Maar dat zal ook wel weer een bijzondere weer. Dat neem ik wel aan, ja. Nou ja, en als dochter die woont hier in Oosteren, die heeft een jongen en een meisje, Mees en Line. En die zijn 3 en 1. En dan de jongste zoon wat ze net gezien hebben. Mone en Sime? Ja, Siem, dat is... Siem, ja, dus het kindje heeft 3 weken geleefd en is vorig jaar helaas gestorven. Ja, dat was wel een heel triest iets wat ze nemen guns. En dat is vorig jaar gebeurd? Ja, vorig jaar.
En toen Siem Augustus. geboren wordt, toen was alles goed? Nee, want hij was met 26 weken geboren, zeg maar. En ja, in het begin, de start was hartstikke goed. Hij woog genoeg, de arm ging goed. En, ja, 26 weken, dan is de longetjes en zo. Ja, dat was allemaal de darmen, die waren het probleem eigenlijk. En dat bleek pas na een week. En toen is hij dan in Eindhoven geweest. Daarna is hij naar Nijmegen gebracht, worden geopereerd is. Daar hebben ze een speciale afdeling voor neonatologie, is voor vroeg geboren kindjes. En door die operatie, dat was ja, heel moeilijk. De chirurg kon het eigenlijk bijna niet van elkaar krijgen. Uiteindelijk is het dan toch gelukt, maar de bloeding die hij had tijdens de operatie aan de lever, en de arts, die waren erbij, die zei, moest je voorstellen, de lever is nog kleiner als een kippenlevertje. Oh. Maar ja, goed, dat had hij uiteindelijk weten te stoppen. En toen waren de eerste 24 uur waren heel kritiek. En daar is hij doorheen gekomen, bovenonder. Alles werkte, de stomen wat ze geplaatst hadden werkte, de katheter die werkte. En hij ging wel zelf aljemen. Maar die hersenen die hij door bloedverlies enorm geleden. En ja, na 14 dagen, dus in totaal 3 weken te geleefd, hebben de artsen besloten dat het ja, een te grote handicap over zou hebben. En dat wat die hersenen daarvan gelegen hadden, dat ze stopten met de behandelingen. Ja, dat was... En nou is wonder. Nou, dat is wel een heel wonder dat het nou allemaal goed is gegaan. En het was ook verder een prima zwangerschap, ging allemaal hartstikke goed. Maar desalniettemin is dat natuurlijk ook een wel overwogen keuze geweest om Siem wel prominent op het geboortekaartje Tuurlijk, te zetten. want dat zal ook nooit verdwijnen. Ik Nee. bedoel, dat is een kindje was... Ja, we hebben het niet vast mogen houden, omdat het al in de couveuse lag natuurlijk. Maar dat is, dat is ook een wonder aan zich, dat het toch 3 weken bij ons heeft mogen blijven. En ja, super. Ja. Heel jammer dat hij er niet meer is, maar ja, soms gaat dat zo. Ja, nu hebben we wel een foto. Och, dat is ze. Dat is ze, ja. Och, kijk. Ja. Dus we zijn er even goed heel veel trots op. En ook zo trots dat Guus en Evelien het zo goed opgepikt hebben en zo ontzettend goed ermee omgegaan zijn. En hij blijft voor altijd Tuurlijk. onderdeel van Van de familie, uiteraard. de familie. Uiteraard.